Archimang, lukumang, archivrouw, lukuvrouw, nana, sasa, bayo, koromo, wala, malawe, wato, serf tu wins, we wato, be dabagajara, bif café, sei, kotek de pres, par Njunsu. We baro di Noord gomit Zuid, Oost gomit West, wins podef mama ser na wins in café, serefi. We kari konf kon archi de pres pator. En mis don janga bararot? Ja, maar er gaan bijvoorbeeld mee begin. Dat altijd wat bardens man odi na trasi. Alla den Sranan, de tana trasi, we barden odi. We zitten Nederland, Duitsland, Kosovo, of pedan ook Brasjon, we baro odi. En we actie respect fasi. Voor hari je sturu, je banyi, voor ko argiden, tori san de tide. En tide, tori deftaki mazragambo. Ja, bararot, want we guedoro anga a social contract. Dat vooral. Isaba en asan dati, na die notu met Sranan, isabi toch, Ja. 1986, takasan lek fasan de. En sumano sabe geschiedenis, no sa pak moto. Ja, sommige mannen lopen geschiedenis. Nee, Oké. de mano loben. No. Kweti, asan zeta, adjeste te geschiedenis etaki, of lazy. Adjeste anga makaye shoot de man scribbles. Dus dat hij toch? De man lobato. No. De waarheid toch. Dat hij. En geschiedenis had de waarheid. Ja, meneer. Sasa Neuroko. Mine doe mee aan geschiedvervalsing. Nee. Dus verteerlee. Nee. Of orisma spotu. Dat doen we ja. Nee. Ja. Want Jeremia teji wansani. Thema te Koreane lafu. En is sap fossi. Den kra. Yeye. Fossi. Abe te genoegen. Anga wan doifi. Doifi no diri toch. No. Maar tidena die heeft de horia spotu. Na kra kun ya bif ji kra. Dus dat hij. Is het dure kra. Ja. Zo. Dus om voorzichtig te gaan zijn dat hij. Dus dat je verstand archi maluku manna na sasa bayo koromo. Dan sinds 1986 de mij feti aan asani. Maar wan man be pramisu asani. Ja. Isabito. En dat met dat geschiet vervalsen meneer. Doe eraan mee. Nee. Dan mi wanu archi a minister voor financiën be ama etaki. Ja. Isabi want wan man be for so go na sandat. Wan man be koso wan koso to. Ja. Sama taki. Isa boven. Ja, maar sara boven. Maar boven. Aman voor NSO. Ja, na school zo. Ja. Amal leg was aan uit mazagam. Dat hier no alle regering. Ja. Sa etek abra. Ja. O tek schuld abra. Dat moest zorgen dat ako uit ato dati. Dus wakti. Dus sama sara boven leg uit. Ja. Volk voor Sranan o archi boonsama taki. Ja. Sama sara boven leg uit dat wan taki. Sadelip jua bakana sam sadu. Isab so lees des me jiwan nyan fi nyan tok. Ja. Maar angre chiri trafas no de. De sa faya karde nyan dati. No. Sam sadu. Ina trafas if nee. Bush nyameng. Nee. Dus na dati dus met voorbedachte raden de man be sabi. So op sa. Ja, dat. Maar a de man of de man. Be leg uit. Dan mij teka kodere abara in 2010. Ja. Ja? Ja. En dan ama etaki over fa abede. Want do be taking. Ja. Tak om een miljard bede, go to bede. Sma be tak we lei. Ja. Je verstaat. Dat die. Maar tidena de, het zijn dingen die verhandeld zijn. Ja. Ade, dus ik kan gaan DNA. De go actie. De zoeken op. De go zoeken op. Ja. De vinden en een minister Financiën vinden. Zo, en een minister taki. Want de president die bij door de bank beleg uit taki. Nofo money bij de. Maar money dat hij anof pai bombiji pai man. Nee. Maar wakti no welkom. Dat jere samen bij elkaar bombiji pai man. 250 miljoen SRD. Dat ben je pai man. Dat bij de apaiman die regeren financiën libabaka. Dat is normaal. Ja. En dan ook? Wakti min ook buiten. Oké. En attend dat hij inschrijft taki. Ja. Tak a dekking, a importdekking. Bedef omemung. Sabe de boven internationale maatstaven. Dus normaal abi wan importdekking 3 voor 5 mung. Ja. Isabi toch. En dat bepsa. Kring. Oké. Dus we zien ibe vermoors op tjus, be ka herstel baka. Maar if je voer een beleid met lange ei, dan nego. Nee, tuurlijk niet. Zo. En dan nu, dat sa de man die sliba baka.
Dus Samasara boven etaki. Ano 250 miljoen SRD. Na 1,7 miljard. Na boer sensi. En op Tjuso. Na money dape. Nanga ete komen bijkijken. 3,2 miljard. Zo. Shofuru. Asan dat hij weet janga 250 miljoen SRD. Helemaal niet. Helemaal niet. Hè? Helemaal niet, man. Kabatuba. Meneer. Zo. Dus aan nodig maar ze worstelen aan sociaal contract. Het blijft maar bij woorden. Ja. Maar regering DC, die bezig naar de sociale partners, de raafactuur. En dat de bij actieraafactuur. En de raafactuur dien in een pakket in. Dus nu de maar in speaking terms. De mij takken aan deze. Juist. De mij vergader vouwen zitting. Ja. Vouwen pot bayot napu. Soort si na nou angago. Alla de soort zijn dat de mij zet nu. Ja. Dus dat de mij kari sociale sani. Dus de sociale maatregel. Ja. Sabi dat na a regeren san toki Brunswijk is het dat. Je verstaan. Ja. Zo. Dus de man die overleg. En DC, de bijisma betaki, te doen fasi toch. Inu amai bosse wefine fasi. Dus dat. Je verstaan. Ja. Zo. Isabi toch. En a regering is niet zoeken a passief confrontatie. Isabi toch. Of last minute oplossing die sangat dati. Ja. Met treed in dialoog met jou. Ja, met takken aan jou. Ja, met Oké. uma fenu serefi. Je verstaan. Want ati bronnen met bomptjara. No, helemaal niet. If we agressief, je agressief papa. Want ja, want toen man no wina kondre je agressief papa. Dus dat is. Ja, maar je want feti. Weet je, Isabi toch. vooral die soort de man takeren dat hij doet verkeerd. Juist. Dat is bij ati bron. En if de meisje taki asanu waka wan fasi. Isabi asoma toch. If ya wa mati toch. De seki broek saka. Hey. Da ma yere chingri. Hey. Dat kan die bete ama tak man. Ja, bi dolf do anga money. Natuurlijk. De ama tak per ongeluk is saka. Direct ama jump op bari. Ja, bi tok dat zijn die ne Jimmy. Dus dat is. Te la man no sapsot belang je go seti. Asasande. I verstaan. Zo. Dus den begreep taki ati bron nemek boomching. En daarom liever Hugo taki. Maar je rent voor liever Hugo Taki. Ja. Dan moet je een minister voor Financiën leg uit zijn utaki. Voor zorg meneer Bouva om mensen te bij Tambaka en zo zijn de Mali ook toen naar bagaji de Ja, want dat kan de desma denk taka zo je zo je. Dat is dat, mega minister. Dat archa minister, ja, inderdaad ja, leti. Voorzitter, ik wil afsluiten met, ik kan het niet nalaten, voorzitter, een gedeelte van de regeringsverklaring 2010 voor te lezen. Uitgesproken door de gewezen president en ik verwijs, en het is op uw website te vinden, naar pagina 24. Ik citeer, voorzitter. Wij hebben ook een monetaire reserve overgenomen, welke uitgedrukt in aantal maanden import hoger is vergeleken bij de internationale standaarden. Ik herhaal, voorzitter. Wij hebben ook een monetaire reserve overgenomen, welke uitgedrukt in aantal maanden import hoger is vergeleken bij de internationale standaarden. Maar belangrijk is om hier nadrukkelijk te vermelden dat het niet gaat om geld en het ook niet kan worden gebruikt om de enorme hoeveelheid openstaande rekeningen te betalen. De monetaire reserve is ter dekking van de Surinaamse munt en daar zal niet aan getornd worden. Ik heb het niet met dezelfde charme kunnen uitspreken als de vorige president, maar dit staat er, voorzitter. En als men het heeft over, in de jaarreden, over de enorme hoeveelheid openstaande rekeningen, dan wil ik die vergelijking maken, want het bedrag is ook daarin genoemd. Toen SRD 250 miljoen
nu SRD 1,7 miljard. En daar heb ik nog niet bijgeteld 3,2 miljard aan schulden. Voorzitter, ik dank u wel. Zo, dat doe je aan minister. Maar leg uit, ja. Ja, en dan maar wat er kring. Ja. Nog een drop kriolino daarin. No, helemaal A niet. kring helemaal. Ja. Zo, dus dat je begrijpt dat nu is de aap uit de mouw. Helemaal. Dat grondtap sabi. Natuurlijk. Je sabi toch? Bayo sap ook toe. Ma, Alas man sabi. Ja. We water koromo. If they niet begrijpen dat ik actie denk kleinkinderen. De pjuwang, die kan leggen Dat je uit. kan leggen uit. Juist, Dus sanatorium. het is een trong. Dus nou we hebben karats. Paiman bij daar. Maar no for money bij daar. Ja. En if je bij hora anu dati. Dat die dena day. Betai. Dan no bij dena comedy disi. Dat is, met hij. Dus masara boven wan bejeng. Na so salibif de. We masara boven. Pakket na schoolse opvangen kom. Maar defi pi libi 18,9 miljoen. Paiman jotelal. Ja. Isabi toch. Dus dat is. Om met die traumatieken en EG sociaal contract SZF. Als op paiman pai, als een sociaal contract de. Ja. Zo, dat je verstand taki. En een regering die zie, het treedt in onderhandeling en een loop confrontatie. Nee. Isabi toch. Ja. Jogo, max vertoon na de sandat. No, na takim takanga de. Na biji tichi no demoro. Ja. Tak fu verstou serefi. Dat is. En nee. Sasande. Ja toch. Dat je verstand taki, lieve Hugo, Ja. taki. Misena boy ano wango. Da moro betere misere figo. Ja. Do archi lieve Hugo. Senina boya no anigo, boy senina boya no anigo, gutuluku mi senina boya no anigo, janja moro bedre mi se vigo. Sena boya no anigo, sena boya no anigo, sena boya no anigo, janja moro bedre mi se vigo. Konde luku misenina boya no anigo, boy misenina boya no anigo, luku no mo misenina yonga no anigo, mais amor bede mise vige. Misena boya no anigo, misena boya no anigo, misena boya no anigo, cancha mora bede mise vigo. Senina buya no anigo, boy senina guda no anigo, tite no mo mi senini boya no anigo, yanja moro bedre mi se vive. Misena boya no anigo, misena boya no anigo, misena boya no anigo, yanja moro bedre mi se vive. Isteleri. Não entra só tuleri. Tem chip de ste. Ne wango te sente tamoro bedre misrefko. What is ste? Não entra só tuleri, traso paki chi an. Aso meshen. Abiti nachi no demoro. Abiti tichi no demoro. Intakana de. Dale freestyle. Ha ha. Zo. En
Ito wat terasani. A regering DC. Ja. DC na echte economische diplomatie. Want is vanaf een passief IMF dat de mij takanga bepaalde konders moest ondersteunen door City Wereldbank. Dus dat na economische diplomatie. En nog gewoon ipoto man dape. No, dan doen niks. Naughty. Met Amana niet in te kapito. God forbid, kabatuba. Ja. Zo. Dus de begreep no. En dat ding trekt aan hoor. Nou met grap. Ja, ja. Maar mensen moeten geen kriebels krijgen. Nee. Ze moeten juist de zaak ondersteunen. Ja. Juist. Dat Dus zijn de we. verstand. Want dan nono regeren Santoki Brunswijk. De bezig voor versterken relatie. Naar Canada. Nou, of de beetje contraire. Ja. Ja, Canada een beetje contraire. Ja. Ja, India ook toe. India, Engeland. Toef Engeland, India, een ambassadeur dat hij tanja. Dat toe sabi. Dat ik kan wachten af toe gaan oso. Isabi toch. Maar doef Canada nga doef Engeland. Isabi toch. Ja. Isab Engeland aan kondro. Una fa fisom godap. No. Isabi toch. Ja, Dus ja. aan no abanti dat. Nee. So, de man dat hij, de minister voor Bibis, abe van nodu, dat van nakawaya jeng. Dat was een paar prispa maanden. Bueno. Dus dat die. So, dus de man dat nee tanja. Nee. Maar de man de. Dus Ja. dat want taki mi wan bemoeien na ju. Dus de man toch eteji Sranan. Tak mi wan bemoeien na ju, mi wan yepi economisch ala fasi. Ja. Je verstaan. Je verstaan. En nou, maar zelf India, maar te komen die sap India nou een belangrijk partner. Ja man. Ja man, de man je hebt sanara. Ja man. Wel op projecten, dat mis sabi. Isabi toch. Ja. Zo. Dat mis sap zeker. Dus dat je begreep dat Ja. je alibi, safri, het trekken aan. Dus in feite, de regering heeft een voorbeeld dat je kono oru serfa feanti. Nee. Kono luku sumana disi nanga sumana dati. Je verstaan? Ja. Meku potu edeka wang, do boa san opbaka. Ja. Dan meku beji gado, sumana koffer niet te kemoro. Dus dat vooral. Je hebt dat die mas ragambo. Ik raad het ook. En je ziet de regering die zie, saaf, die mij ook saaf. Saf. De man taki SS bom, maar saf moro bom. Dat is een missie toch? Nee, natuurlijk niet. Want saya begreep mas ragambo, Santoki, president, Ja. se kademan voor telecommunicatie, tas. Ja. Kademan toe, contacteren no. Mi wan sabi, zij sanga telecom, wat hier no. If op een televisie zo. Wat los station daar. Ja. Dus allemaal WhatsApp hier, zijn ontwikkeling, zij zijn daarbij. Oh, Je me weet toch? begreep als die want ja zo lazy. Want eigenlijk de voorwaarden sami e denken Ja. Dat te een radiostation, ja een televisiestation. Ja. Dat amus de ten goede die bigisma. Ja. Die jongens maar Dat die. schoolgaande, educatie, de sobuleertori. Yes. Die sabi toch de quest, de konde. Bijvoorbeeld, Ja. Maar no kan een station dan. Die tijd mij direct seksfilm G. Ja, Dat var dan. ano kan. Dus dat die allemaal kardeman komt, dat je no co-locator, maar nou, Drico leg president ook te uit dat keren no. Mi eigenlijk inhoudelijk factori. Ja. Voor mi no mag bemoeien aan zijn. Dat is een organisatie baka. Ja, dus een raad van toezicht, een soort toezicht. Juist. De man die volgt. Juist. Hé, zij draait dat en boom. Juist, dat moest de. boom. Maar de man go wel, go jugu na zijn, maar Ja. de man tori eigenlijk. De man hebben bevoegdheid dan. Nou, dat Adrico leg uit Japayu, als man Japayu, Wendy Japayu. Ja. Hij leg uit dat hier en dat natori. En president, arkide man, alle den probleem zijn de. En president leg uit dat hier en Auroko sa we doen een boezani. Ja. Nou, boezani we doen. Ja. Want asana nom de sudaki, jouw Wild West, mij op de televisie san is dat toch? Ja, dus want doen controle. in feite dat je kan sabi, van je draai knop via televisie of in radio of op je artje mee. Ja. Want je sap fossi, te de bigisma best doen zo. Ja. Dat jullie kip chuan bij dat de want tak de tori. Dat jongman op ogwe. Op ogwe, wie zou weten? Ga spelen. Ja. Isabel. Sasande. Dus in feite,
Nou, dat de mij bedoel. Ja, toch? Imori kan je toch? Ja. Ah, die Te tjoe, janga mama wan luku kino. ja. Na Bepaalde euro toch? Wabu euro. Juist toch. Maar no kan dit tak op chigo na televisie dat draai op. Da, een moeilijk film komt. Moeilijk tore sorry. Ja. En of weer de poku. Ja. Want mi yerep chinengrek bara. Anga mi eji yesi. Sade taki. Na sade yere sinyi. Sasanego. Ano kang, ano Nee, bom. nee, nee, nee. Kabatuba Nee. a. Dus als sanati president tak hier no set asana samu set boom, wat checking ete. Ja. Tak alasan go boom want Wild West sani from san no. Ja, asan Igra no, udo. ja. Dus ook toe, maar er gaan boom san vinden plaats na VAP centrum dape. Pa waka samsa da panga Ja parte. man, de Takanga mi. Yere man instituut van Sabi de mij karasan. Sabi. Sabi. Ja toch, zo de mij kara. S-A-B-I. Ja meneer. Sociaal Advies en Begeleidingsinstituut, dus een instituut. Ja, maar sasa dat de ho. Asan dati e hoon mas ra gambo da kere no. De man taki de man RR na DR. Ja. Dus RR resortraad, districtraad toch? Ja. Dat de man taki no. We installeren nu, Ja. de man installeer alle probleem sa asernama abi in een gebied. Dus ano amandi de let voor VAP. Nee. Asrana man. Asernama daar tak Mooi. over RR na DR toch? Juist. De man die dit op veld Ja. en het probleem die in een gebied als master een probleem. Ja. Da amai cara sana di gona ding man de bieman de man de na VAP centrum da pas aan de instituut de Ja. da mai teka sana di charge regering. Dus wakti. O nu me begrepen asan saya taki. Want so lesi kay belga wan kantoro. Ja. So lesi kan go kan de wan mano lop you. Dat itu. Da amai dwar, amai trus foto je. Juist Kantoor ne los op. Nee. Sonten kan de wan passie broko. Je sabi toch, of wan noodgeval, wan sociaal-maatschappelijk probleem de. Maar omdat na masara rutko Ja. actie, dan mino lop masara rut damne jepeng. Of het nou een trapartij man. Ja. Nee, maar je in een gebied dat die. Juist. Dus een gebied dat die of een probleem san dape. Wie sana you. Ja. Meneer, je bent kota aan de man, leg de man uit sana en de man te charen gomor vara. Dus dat want Sa sana roko. in feite san VAP do. De man echari granlanti komoro crossway anga volk. Sasande. Oh, Sasande. no me Sasande. verstaan, Sasande. Oh, dus dat want taki. Want die sapte des maar met manga ito kastelati. Ja. Maar sar gambo bra rot. Ja. Ja, zo'n probleem die si dati. Juist. Da, utau sa pongo. Ja toch? Esa principal en de man dape, de man argi. Ja. En de man charen go direct ja regering. Mooi zo. Of dan een ministerie, tak jere no dape from dat natori, je hebt de man dape. Mooi zo. Ik rabu en if je ook toch een persoonlijk probleem, Ja. toch? Ik ga charen go dape, de man Lucasani. Vader, een sociaal-maatschappelijk Juist. probleem bijvoorbeeld. Ja. Dus aan of berekent dat je jogo actie tak me one pakket. Gewoon. No man. Dat ook. Dus nou een echte probleem. Ja, man, echt hoor. Bijvoorbeeld een beertie daar. Ja. Geweld deed naar beertie. Ja. Of geluidsoverlast. Dat soort san dat die. Ja. Die zijn maatschappelijke dingen. Dat ik kan charengo. Dat de mij zorgen dat ik rust en orde kom. Dus dat die. Dat je bedoelt. Dat me bedoel. Dus dat het hoor eigenlijk. Van een instituut dat die. Mooi zo. Ik raad Nou, het een gevaarlijk moes aan jou. Ja, natuurlijk. In je volk toch? Ja, Daarom je dat toch? Want mezelf abe van Odu toe. Ja. Want zo lees je soms aan je kon je jere, disi je jere, dat je verstaan. Dus als aan een soort ombudsbureau. Ja. Bijna zo'n soort sani. Ja, toch? In Shasani tak ook toe. Hoe dat ik over elektriciteit. Met dat was niet. Ja. Dat je dan vispassie kan het toepal eten. Toepal eten misschien zwaar. Ja. Dat kan niet. Kan contact des maar tak hier no. Me heb je toepal eten jongen. Toepal Luku zou kan doen eten, Jimmy. Luku zou kan doen Jimmy. Ja, bijvoorbeeld. Dat soort Nou, een probleem toe toch? Ja. Dus alla dat hoor dat die. Maar wat zijn die wantak? Dat als een nom jerso. Maar van precies uit. Want sami jere, want jong contract teken. Ja. Inschrijven bij de. Ja. De berm op bijje lukuba. Ja, alla dat hoor dat die. De mij bijje luku de berm baka. De mau maaie baka. De mij mai baka. Dat me begrijp. Maar wat zijn niet etaki. En mi wan actie de assembleeleden. Ja. Tak mek de mango luku abutu tori. Want tak asan lek fasan. Ja. Tak ide verplicht voor kring je berm.
Ja, i fes osso daarbij. Die vis osso Ja. ineret. Ja, Van soort ordelijk. ja, Want if je mofo door of vis die morsu, ja. dan mino wan kon je niet osso. Dus dat die. Want mino map zijn na morsu toch. Dat is dat die. En Ja. die nog op zijn morsu gewoon kring. Nee, natuurlijk niet. Maar wat zeg ik aan Micha, maar je bent veel daarbij. Ja, mi sap ta Theorie kama. kan het zijn, ja. En daarom, en if ik went trusjani na grong, Ja. e prano asani. Dat moest kring. taki. Iya toch je Moest dan kring. schoffelanga oru alasane Dat da yanu. Dus dat die. De je krimi mofo door. Ja. En te kring. Ja. Je sabi toch. If you want die kan beseti berem. Ja. Je prano op je shutik saba. Dat vind ik niet. Je vindt asani. Dat is. Dus dat want tak trusjani na grong. Prano asani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Wie zou een bren ifeni. Wie zou een boku chisi ifeni. Ja. Je sabi toch. Ja, ja. Je potipchi dota ini. En lek zou een missie beteje mi. Dat ino mag pina in Sranan, omdat Sranan nou vruchtbaar kon. Dat is maar leti. De mek moeite fi yepi serefit. Nape kwan jaja Sranan uma of wan jaja Sranan ma. Metako grantani. Te wantralisi. En mine na mazar degnati kambo. Ja, mi aftakan as na baka. En musa tantaking ala di. Ala lisi maftaking uno trove doti tap strati. User nang inom doti. Da je yep srefi fi kondre tankring. Metako grantangi. Te wantralis baka. Zo, dus dat we verstaan we. Ja. Maar wansan ma bifte juno. Ugo te kaperek. Nanga wampinga nomo Brabu no kanya Ekyu anu orele kismu Nyame nanga pinga yusa ondro peni kudru Manosari kudru Nanga wanga nu nomo Boto no salo Ekyu pari lona botogo Pare nanga anu yusa ondro peni kudru Manosari kudru Nanga wanko kunomo Peti mulasi Cari mati Oriko futu Pete nanga kopu yusa ondro peni futu Manosari kudru Nanga wang manomo Boku no saprei Beki grupu naki pajiko Preye nanga moro yusa ondro peni futu Manosari kudru Nanga wang grupu nomo Kondre no sapri Ala people musuko nawa Pie nanga grupu yusa ondro veni putru Manosari kudru Nanga wang kondre nomo Leti no sate Ala kondre koje simtakino Peti pleti tide yusa ondro veni putru Manosari kudru